Het belangrijkste nieuws van Curaçao in het Nederlands. Extra Journaal. Vers van de pers. Welkom bij Extra Journaal. Sinds gisteren zitten we in een nieuw jasje. We zitten in een nieuwe studio en dat betekent dat we wat meer achtergrond gaan geven bij het dagelijkse nieuws. Extra Journaal biedt u elke dag de 7 belangrijkste nieuwsberichten van Curaçao en de eilanden. Maar daarnaast hebben we ook ruimte voor interviews, achtergronden, duiding om op die manier u een zo goed mogelijk beeld te geven van wat zich allemaal afspeelt op Douchy Curaçao. Voordat het zover is, beginnen we met het belangrijkste nieuws van vandaag. De minister wil lachgas verbieden. Minister Charlton Hato van Justitie is begonnen met de voorbereidingen voor een verbod op lachgas. Lachgas klinkt onschuldig, maar het is een middel dat dat het flinke gevolgen kan hebben voor gebruik bij jongeren. Ze kunnen daardoor problemen krijgen in hun hersenen en dat wil de minister voorkomen. Sinds januari van dit jaar is lachgas verboden in Nederland en Europa en Hato wil ervoor zorgen dat het ook dit jaar verboden wordt op Curaçao. 4 arrestaties voor drugssmokkel. Bij 4 verschillende invallen zijn gisteren meerdere mensen aangehouden. In totaal gaat het om 4 personen die zijn aangehouden op verdenking van grootschalige drugssmokkel. Bij de invallen zijn onder meer auto's, geld, telmachines en 2 speedboten in beslag genomen. Sargassum bedreigt de kust van Curaçao. Het is weer zover, zou je bijna zeggen, maar bijna jaarlijks is het een probleem. Sargassum, dat zijn enorme hoeveelheden wier die op onze kust terechtkomen, daar blijven liggen en vaak tot een hele grote stank leiden. Het is niet goed voor het toerisme, het ruikt niet lekker, dus er moet iets aan gedaan worden. Maar het is een probleem dat mondiaal voorkomt. De hele Caribische Zee is meer en meer het toneel waar grote plakken sargassum drijven. En nu zijn ze dus ook de eerste op Curaçao aangekomen. Krant volgende maand duurder. Na 11 jaar gaat de Extra en ook andere kranten een verhoging invoeren van de dagelijkse krant die u op straat of in de winkel koopt. Die wordt vanaf volgende maand 2 gulden. Het is voor het eerst sinds 11 jaar dat de Extra zich genoodzaakt voelt tot een verhoging over te gaan. Dat heeft onder meer te maken met de flinke stijging van de prijzen voor papier, inkt en aluminiumplaten die gebruikt worden voor het drukken van de kranten. Groep toeristen, slachtoffer van diefstal. Bij Watamula is een groep toeristen slachtoffer geworden van dieven. Die hebben de auto van de toeristen opengebroken en zijn er met heel veel spullen vandoor gegaan. Het is niet de eerste keer dat er sprake is van overvallen op toeristen in Bandabau. Het gebeurt eigenlijk over het hele eiland, maar de laatste periode zie je vaker dat het voorkomt in Bandabau. En de politie doet er alles aan om de daders op te pakken. Ophef over ontslag medewerker parlement. Er is in het parlement ophef ontstaan omdat er binnen 1 fractie in 2 jaar tijd 2 mensen, medewerkers van de fractie, zijn ontslagen. De verhalen die nu naar voren komen gaan onder meer over het verplicht afstaan van een deel van het salaris van de medewerker voor activiteiten van de partij, maar bijvoorbeeld ook voor de leider van de politieke partij of voor werkzaamheden in het buitenland. Dat wordt nader onderzocht, want er lijkt iets mis te zijn. De modeshow voor kinderen met Down. Vandaag is het internationale dag voor mensen met het Down-syndroom. En om daar aandacht aan te besteden vond er gisteren in Zambiel een leuke modeshow plaats voor kinderen die lijden aan het syndroom van Down. Het is een mooie manier om op die manier aandacht te vragen voor een probleem of voor een situatie, kun je beter zeggen. En de kinderen hebben erg genoten en ook de ouders vonden het leuk om hun kinderen zo te zien. Dit was het belangrijkste nieuws. We gaan nu over naar de advertenties en dan zijn we terug met meer achtergronden. Subway su meal of the day tá back. Todo dia botei 6 sub diferente. Com cookie e koi bebê de 16 ons para 14,75. Você está em meal of the day de intersimão? Check nos Facebook page of website subway.cv.
Er moet meer werk gemaakt worden voor het opzetten van een industrie voor medicinale cannabis. Dat is het idee van parlementariër Giselle McWilliam. Zij heeft hierover een brief gestuurd, gisteren, aan de nieuwe minister van Volksgezondheid, Javier Silvania. Volgens haar is in een afgelopen periode geen aandacht voor geweest door de toenmalige minister van Volksgezondheid, Dorothy Peters-Janga. En ze wil het nu met de nieuwe minister proberen. Nou, ik ga het weer proberen met de huidige nieuwe minister van GMN. In het verleden hebben we het geprobeerd met ex-minister Dorothy Janga-Pieters. Maar ze had niet zo affiniteit met het thema en met het hele cannabis gebeuren. Hebben we gerespecteerd. Ik heb nu gezien dat we een nieuwe minister hebben. Dus ik zei, ik ga gewoon een poging wagen. En proberen dit toch onder zijn aandacht te brengen. Om het hele proces van wetgeving waar al een hele tijd daar bij het ministerie van GMN gewoon in de la is, om eruit te halen om het hele proces weer te beginnen. Want ik denk, we moeten nieuwe economische pilaren creëren. Cannabis is een mogelijkheid en het begint met de wetgeving. Laten we verder gaan met het traject van wetgeving. Er is zoveel tijd en energie ingedaan. Laat die traject gewoon lopen. Laat het weer naar het parlement komen, zodat we kunnen afronden. En van daaruit kijken, oké, wat zijn de mogelijkheden? Is er nog steeds een mogelijkheid dat wij iets eruit kunnen halen in deze hele mooie industrie wat betreft medicinale cannabis. Het gebruik van medicinale cannabis stuit bij sommige mensen in de samenleving, waaronder politici, op religieuze bezwaren. McWilliam is ervan overtuigd dat door educatie een groot deel van die bezwaren opgeheven kunnen worden. Tegelijkertijd benadrukt ze dat het verbouwen van medicinale cannabis een mooi product is dat zeer afgesloten plaats moet vinden. Cannabis, ik zeg het weer, het gaat om de export, het gaat niet om lokale consumptie. Natuurlijk hopelijk dat wij, als het iets wordt, dat wij het ook kunnen gebruiken. Maar door middel van receptuur, door middel van doktoren die dit kunnen voorschrijven voor de patiënten. Maar niet zomaar voor gebruik. Het is echt een gesloten systeem. Ik heb het gezien in Colombia vorig jaar, weet je nog. En er is alles aan gedaan om te zorgen dat het echt wordt gebruikt voor het medicinale cannabis met heel veel checks en balances. Succes en laten we hopen dat de minister positief reageert. Ja, we blijven duwen. Goed zo. In Curaçao is het gebruikelijk dat overheid, vakbonden en bedrijfsleden regelmatig overleg voeren in een sociaal overleg om daarbij lopende punten te bespreken. Volgens de VBC en de vakbonden, dus zeg maar het bedrijfsleven en de vakbonden, laat de overheid echter weinig van zich horen de laatste tijd. Daniel Hodge, voorzitter van de VBC, heeft mede namens de vakbonden een brief geschreven aan minister-president Gilmar Pik-Pisas en de rest van zijn regering om aandacht voor dit probleem te vragen. Volgens Hodge is er momenteel te weinig aandacht voor het sociaal overleg op Curaçao. En we hebben vorig jaar een paar vergaderingen gehad. Ik meen, als ik me niet vergis, ging het om 3 vergaderingen. De laatste was in november. We zitten nu al over de helft van maart heen. En je vraagt je af van wat gaat er nu gebeuren. We hebben in januari een brief gestuurd naar de regering met het verzoek van luister, laten we de afspraken die we in november hebben gemaakt, laten we die nakomen alsjeblieft. We hebben een vergaderschema opgesteld, we hadden agendapunten, we hadden data, we hadden alles. En toch horen we niks. Dus op een gegeven moment ga je dan denken van ja, heeft het wel zin? Ja, heeft het wel zin en is de regering wel bereid om zich hieraan te committen? Want we zitten nu in een situatie waarbij we dus heel veel uitdagingen hebben op het eiland. Er vindt een vergrijzing plaats. De raffinaderij is nog steeds dicht. We hebben een economische krimp gehad van 20%. We zijn nu weer aan het terugkrabbelen, maar we zijn nog lang niet op het niveau van 2019. Nou, met alle problemen en uitdagingen die we hebben in dit land, zou je denken dat het vanzelf zou gaan om met de sociale partners om de tafel te zitten. Maar blijkbaar gaat het niet zo makkelijk.
Er is sprake van een heel groot probleem in Haiti. We zijn overgeschakeld naar het internationale nieuws, want de Verenigde Naties melden dat er in Haiti sprake is van een flink toenemend geweld. Niemand lijkt nog veilig de straat op te kunnen in Haiti. Het gaat vooral om de hoofdstad Port-au-Prince. Tussen begin dit jaar en medio maart kwamen al meer dan 430 mensen om het leven door bendegeweld of ze werden het willekeurige slachtoffer van scherpschutters. De Verenigde Naties vragen de internationale gemeenschap om zo snel mogelijk de ontplooiing van een gespecialiseerde troepenmacht te overwegen. Op die manier, door het inzetten van een troepenmacht, wil de Verenigde Naties zorgen voor een einde aan het geweld, vooral het bendegeweld in Haiti. En daarmee zijn we aan het einde gekomen van deze aflevering van Kanaal. We bieden u, zittend in een nieuw jasje, meer nieuws, meer achtergronden. Wij blijven ermee doorgaan en we hopen dat u blijft kijken, zo moet ik het zeggen. In ieder geval een hele fijne dag en tot morgen. Dag!